welkom. Ik zit hier met Annie-Jan. Annie-Jan is betrokken bij Doch het Voets Dorp. Ja. Kun je ons wat meer vertellen over jouw functie daarbij? Nou, vanuit Omroep Friesland ben ik eigenlijk coördinator van de vooropnames, de dagelijkse film of de reclamefilmpjes. Ja. Maar ook de promofilm, de introfilm die voor elke uitsturing zit. De reclamefilmpjes, elk dorp moet minimaal 10 adverteerders onleveren en maximaal 14. En die filmpjes die maak ik samen met de stagiairs die mij binnen, locatie. En ik ben verantwoordelijk voor de montage en dat het uiteindelijk op een goede manier op televisie komt. Ja, want hoe lang loop je nu mee met Doch het Voets Dorp? Voor Vliegen hier is mijn oudste project best. Ja. Zo ben ik bij Omroep Friesland te Laneka. Okay. En nu ben ik dus de coördinator en nu doe ik dus alle 14 dwarpen. Vliegen hier in de 13 dwarpen, vliegen seizoen. Ja. Dit seizoen heb ik 14 dwarpen niet mij doen. En ik ben al die 14 dwarpen ben ik inmiddels al geweest. Want na weken dat heb ik al heel opname in de hand. Okay. Ja. Okay. Maar we hebben hier al veel gezien van de ondernemers. Iedereen was allemaal wel spannend en zenuwachtig voor de promofilmpjes. Ben jij nog gekke dingen tegengekomen tijdens de opnames? In Gedik of? Ja, in Gedik, ja. Gedik, nou ik vond die koffie, ik wie oude ronde tongetje, wie dat nog. Hebben een spot draait en ik wie wat aan de let kon, want de reclame ervoor rond uit. En toen kwam ik in de haatstutter, nummer 46, bij een koffie. Ja. En dan zie ik in één keer 30 vrouwelijke figuranten op je te wachten. Oké. Ongeduldig, maar nee, dat ik nog net meemaken. Nee. En omgedraaid en direct weer vandoor gegaan? Of, Nee, natuurlijk net. Ik moet het behandelen en na een paar zuchten. Toen weer de rust erin en toen ben we begonnen mijn opnames te maken. Okay, dat is een hele leuke spot worden. Ja, mooi resultaat? Ja, daar ben ik wel tevreden mee, absoluut. Wist je in Oerendorpen nog wat tegengekomen? Nou, ik heb 14 dwarpen meemaken en dus 14, vaak zie je dat er rond de 12, 14 commercials per dwarp. Ja. En dat betekent dat ik zo'n 170, 180 spots opname had dit variër. En er is een soort gebeurd. Ze hebben een boeren een keer de hele fiets, het hele dorp uitgerukt om op een fiets in de plaatselijke herberg te komen. Ja. Stond het hele dorp stond klaar en als beloning kregen ze dan een stukje oranje koken met koffie. Ja. Nou, dat soort dingen. En ik ben bezig met de promo-opname. Ik zie om Jochen Oeren zit er 20 mensen gekleed voor de opnames van de promofilm. En dat binnen het moment dat ze het eigenlijk net verwachten is. En dat maakt wel een boel indruk. Ja, het maakt een boel indruk inderdaad. Maar ik contact met mensen en verwachten ze het eigenlijk net. In het dorp pakt wel beter uit, pakt meer uit dan het oordorp. Dat meest ik wel. Dat is toch vaak die lietsere dwarpjes. Hoe lietser het dorp, en hoe meer ze hem eigenlijk al belusten binnen. Hoe meer groter de minskips zijn eigenlijk. Op zijn mooi gay Fries te zeggen. Ja. Dus dus dit is het laatste dorp. Dit is het ene laatste dorp. Ja, en dan de finale, dan Hantem dus. En dan de finale. En dan zit het er helaas alweer op dit seizoen. Er komen er nog 2 compilaties om, kan ik je vast vertellen. Okay. Het beste van Doch het Voets Dorp van dit seizoen. Oh, dat is leuk. Nou, ik begrepen dat je zelf ook iets in producties doet. Je hebt een eigen bedrijfje. Ja, los van Doch het Voets Dorp, Omroep Friesland, heb ik een eigen bedrijf. Ja. En naast Doch het Voets Dorp doe ik meerdere dingen voor de omroep. Montage, edit, regie. Ik heb lessen de Simmerclip, de clip van de Simmerhit van Omroep Friesland regisseerd. Dat is een heel mooi resultaat worden. Heel soort positieve reacties. En ik ben Joert met de iPad-app. Dat is een heel veelzijdige functie heb ik daar eigenlijk als freelancer. En los van Omroep Friesland doe ik websites, videoproducties, videoclipjes. En eigenlijk alleen maar leuke dingen. Oké, klinkt goed. Ja. Dus breed georiënteerd in interactieve media, interactieve multimedia vind ik geweldig om mij te werken. En daar zijn volle mogelijk creatieve oplossingen voor te bedenken en uit te vieren. Als mensen nou geïnteresseerd zijn in jou en je bedrijf, waar kunnen ze je dan vinden? Op www.skeps.nl. SKEPS.nl. Oké. Ja. Hey, hartstikke bedankt Geen voor het probleem. interview. En heel veel succes nog. Dank u wel. Okay. Doe ik.